Welcome Ram mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Het is de maand van juni Ram mensen. En jullie hebben de energie van beoordeling. Beoordeling on a couple. A huge beoordeling on a couple, okay? Mensen recognize. It's not a couple as is getrouwd. This is a scorpion and a waterman. Mensen now recognize. Jullie Ram now recognize that a waterman... Er is iets met waterman in deze maand, dames en heren. Dat de waterman sprak de waarheid niet, oké? En de geheim van de waterman, dit is de 7 van zware. Oh, dit is de 5 van zware. Mensen had recognize that the waterman had some sort of affair with a scorpion. Beoordeling on deze waterman en de scorpion. But this is Venus. In waterman, omdat mensen recognize dat een waterman was niet eerlijk. Een advocaat komt keihard op tegen een waterman, omdat deze advocaat recognize dat de waterman had heel veel affairs. Okay. Alright, dus. In de beginning van de maand... de 2 eerste weken is lucht energy, dus dat is goed voor jullie vuurmensen. 2 laatste week is zeer emotional. En waarom in de 2 laatste weken het is zo emotional, is dat je gaat nou recognize en kom achter iets over some sort of an affair van een waterman. Is so it says... For advocaten, so it says you recognize that your client is niet goed bezig en was niet goed bezig, oké? Dat ga je recognize over je client. Heel veel informatie komt binnen. Oké, heel veel informatie. Jullie Ram gaat verliefd worden op een Leo. Ik zie dat de boodschappenman en een advocaat, een boodschappenman en een advocaat, gaat even samenwerken om de waarheid te laten zien over een waterman. Dus ik ken dat jullie Ram is achtergekomen of gaat echt achtergekomen en zie. Problematische situatie voor zakenman. Oké. Zaken Ramman. Je zaak is in financial problemen. Daar zie je de 4 van staven in je huis. Dus jullie Ram mensen, zakenman mensen. Je zaak is in some sort of problemen. Misschien belasting moeten we betalen of financial problemen. Dus ik ken jullie man, problematische situatie met de zaak en some sort of belastingproblemen voor een Ramman. Oké. Ik ken je man ook als je bent Ram, je man ook is in some sort of financial problemen met zijn zaak. Liefde, ik zie een Leo zit te communiceren met jullie Ram. En ik zie dat een Leo is heel verliefd op jullie Ram. Dus als je bent een Ram tussen de leeftijd... Als je bent een Ram tussen de leeftijd van 18 en 40, een Leo is verliefd op jullie Ram. Oké? Ik zie dat mensen nou recognize iets over een weeskalvrouw. Een weeskalvrouw recognize. En als deze weeskalvrouw is... je moeder's Ram, some sort of a problematic situatie met jullie stability. Dus jullie Ram, als je moeder is een weeskal, je moeder heeft some sort of a problemen met huis vinden, school vinden voor jou of huis vinden, maar iets mee te maken met je woonsituatie is niet goed. Oké, iets mee te maken met je woonsituatie is niet goed voor u en je moeder. Als je moeder is een weeskal of een waterman of een weeskal. Een boodschappenman nou recognize. Een boodschappenman. Some sort of a problematic situatie met een boodschappenman. Ik ken dat deze boodschappenman heeft some sort of a gezondheidsklachten. Dat ken ik ook. De energie van de magie surrounding zaken voor jullie Ram in de maand van juni zit niet goed. Some sort of a new
some sort of a new connectie of contract dat jullie ram willen creëren. Niet doen, het is niet de juiste tijd. Jullie young ram come in some sort of a problematic situation surrounding reisdocument met overheid instelling. Ik ken een ongeluk en dat soort of ding. Dat komt op. Dus de 5 zware, als het is upright, is geluk of Venus in Waterman. Maar hier het is in de verkeer. Dus jullie ram kunnen in problemen komen met justitie of overheidsinstelling, omdat die zijn niet blij met jullie ram. Er kan some sort of a legal situatie waar jullie young ram moet some sort of a rechter of advocaat kan zoeken om een probleem op te zoeken of op te zetten. Dus daar is some sort of a legal issue voor jullie young ram mensen surrounding reis en reisdocumenten. Problematic situatie met werk kunnen komen op voor jullie ram mensen. Young ram tussen 18 en 45, some sort of a beoordeling komt op on some sort of a relatie. Jullie ram, dat is in een relatie met een Scorpion. Of jullie ram kunnen achterkomen dat is Scorpion, dat je bent in een relatie met, had een affair met een waterman person. En jij kunnen best wel kom in some sort of a kling van vechtpartij of zo. Laat het even los, weet je. Je moet laten mensen in zijn waar, dames en heren. Gaat in geen conflict of geen gesprek met bepaalde mensen, oké? Omdat het is een verloren tijd. You can't have an argument with a dumb person, oké? Laat het los, omdat deze person hebben zijn eigen mening en zijn eigen inzicht, weet je. Dus laat het los. Omdat deze zijn mensen dat vallen altijd op zijn bek. Oké? Dus ik zal zeggen, als jij komt achter dat je partner of iemand is in een relatie of have some sort of an affair with iemand anders, loop weg. Oké? 3 is a crowd. 3 is too veel. Loop weg. En als je loopt weg, de universe zal open op een nieuwe door voor jou. En gaat even die echte liefde voor je leven even in te zetten in je world, oké? Dus laatste nou, ga in geen problemen komen voor iemand. Het is een situatie waar deze persoon heeft gekozen. Laat het even gaan. Soms moet je gewoon weglopen van issues en situatie, omdat daar is altijd iets beter. Oké? Altijd iets beter. En deze persoon en deze situatie is dat ik zie dat je komt in conflicts met deze persoon, maar je gaat even recognize dat deze waterman person is niet gelukkig en nooit gelukkig in zijn leven. Hij of zij leven, oké? En ik zie dat een advocaat gaat keihard tegen deze waterman person, omdat deze advocaat gaat nou recognize dat deze waterman person have multiple verkering, oké? Dus er is een groot beoordeling. Dus er is iets met waterman mensen in de maand van juni. Dat is zo raar, omdat het komt vaker op. En ik heb zoveel keer de energie van de kaart, want iedere keer moet je kiezen de energie van de kaart om te laten zien. Dus een huge beoordeling on a Scorpion, omdat jullie partner, jullie gaat achterkomen dat een Scorpion, dat jullie zijn in een relatie met, zit te smitten en verkeer met een waterman person. En ik zie dat je gaat achter de waterman person, maar daar kom je in problemen met justitie. Dus ik zou zeggen, Ram, laat deze person gaan, oké? Omdat hier zie je de problemen met justitie en jij krijgt een fout, oké? Dus niet doen. Niet doen. Het is niet. Het is niet.
het is niet waar. Hier is geen waarde in. Zeg maar zo. Dus ik zal zeggen tegen jullie Ram. Laat het even liggen. Oké. Ga even weg. Laat het even liggen. Omdat als je laat het even liggen. Je gaat even achterkomen aan de waarheid over deze persoon. En een advocaat is al achter deze persoon. Dus laat het liggen. Omdat deze persoon is al in een scheiding. Al met rechtszaken. Dus laat het liggen. Weet je. Dus het is een positieve man voor liefde voor jullie Ram mensen. Ik heb heel lang geen zeer positieve lezing voor jullie. Alles gaat snel. Alles gaat snel. Alles gaat snel. Oké? Echt, alles gaat snel. En deze grote beoordeling dat komt op is aan Ram mensen dat is in some sort of a relatie met een scorpion of een kreeft. Oké? Dus mensen gaan nou recognize dat er was heel veel speling. Oké? De twee van Bokkel is Venus in kreeft. Omdat mensen gaan recognize Venus in kreeft. Dat een kreeft is verliefd op een scorpion. Oké? En Venus in kreeft. Een kreeft is verliefd op een scorpion. En weet je, Ram, als je recognize dat deze kreeft is verliefd op een scorpion, laat het even los. Kreeft en scorpion zijn goed samen. Misschien is dit soulmate of soulverbinder. Nou, mensen die zijn in relatie met een waterman gaat recognize dat een waterman had een affair of een waterman heeft begonnen met een scorpion en heeft iets met een scorpion. Maar een groot beoordeling komt op aan deze scorpion en deze waterman. Omdat jullie Ram, als jullie Ram come achter dat this is about to land the person, jullie gaan besloten om deze person terug te laten gaan. Oké? Omdat jullie Ram gaat recognize. Nou, je bent net hier en je begint verkering te krijgen. Hier wil ik niet aan beginnen. Dus ik denk dat het is beter in de sens dat je dat doet. In plaats van je gaat ruzie gaan maken en kom in aanraking met justitie. Omdat dat, weet je, niemand, alleen je kinderen of je ouders, is de waarde om in ruzie te gaan om terug bij de rechter te komen. Maar niemand anders. Oké, deze mensen, als jij in een relatie en deze mensen gaat een verkering aanbouw te krijgen, iemand dat je hebt gegeven, laat de persoon gaan. Omdat, weet je, hetzelfde persoon dat een verkering met jou, iemand anders komt met die verkering te hebben. En wat mijn mensen zijn losse mensen, oké, die zijn gedreven door de wind. Oké, dus die flip van één persoon naar een ander, especially als die have geen stability in zijn leven, oké. Deze persoon is iemand dat creëert chaos in ander mensen leven. Als jij bent niet blij met jezelf, je bekijkt andere mensen dat hebben het goed in zijn leven en je probeert hun leven kapot te maken, oké. Dus het is een situatie waar heel veel van jullie nemen afstand. En het is beter afstand te nemen van deze persoon en deze situatie. Laat me. Er is some sort of a probleem met voor een boodschappenman. Ik zie de liefde tussen een boodschappenman en een weeskal. Ik weet niet als dit is je ouders, maar ik zie dat er is liefde. Ik zie dat een weeskalvrouw nou maakt ze zorgen. Als je vader is een boodschappenman of je opa of oma. Oké, some sort of a problematic situatie. Heel veel liefde is in deze man voor jullie. Heel veel liefde, oké. Ik zie dat als je moeder is een weeskal en je vader is een
boodschatten, soms soort of ram, boodschatten of ram, soms soort van gezondheid, klachten kunnen boven water komen waar die kom achter te weten over soms soort van gezondheid, klachten. Heel veel van jullie en je man is in some sort of a problemen, omdat jullie ram mensen komen achter dat je man hebben verkering. En deze verkering is met een crave of a scorpion. Oké. Voor sommige van jullie een crave, voor sommige van jullie een scorpion. En ik zie dat jullie ram gaat echt tekeer. En daar heb ik gelijk in. Ik geef je gelijk. Oké. Informatie. Een advocaat krijgt goed informatie. Nou, een advocaat nou heeft heel goed informatie kunnen krijgen, omdat de advocaten hebben informatie inzameld over some sort of a rechtszaak met de waterman. Dus als jullie ram hebben some sort of a rechtszaak met de waterman of some sort of verschil met de waterman, je krijgt heel veel informatie verzamelen over deze waterman-mensen, oké? Het is raar dat waterman-mensen komen op de hele maand juni. Snel informatie komt, wees je uit, dat is best wel goed. De 7 van Pentacles is de situatie waar met de energie van de 7 van Pentacles heb je mee te maken, een heel groot beoordeling. Heel veel van jullie jong mensen op de workfloor, oké, heel veel van jullie met jong mensen gaan besluiten een situatie te verlaten. Dat heeft mee te maken met werk of met een stier. Het is zoiets dat sommige van jullie wil samen met de stier gaan werken of samen met een stier, samen met iemand een relatie gaan aanwerken en je besluiten niet te doen. Je bent zoiets als, ik laat het is niks voor mij. Ik ga het niet doen. Heel veel van jullie jonge ram gaat er echt problemen met je vader krijgen. Maar ik zie, de problemen is dat, ja, je vader kan niet, is niet iemand dat gaat even jou vasthouden, kunnen maar je vader houdt van jou toch, oké? Want ik zie, jullie ram snapt bepaalde dingen niet, maar je vader kan niet outen. Het is niet iemand die is snel om te zeggen, hou van jou, schat of dat soort dingen, weet je. En mensen kunnen zeggen, hou van jou. En weet je, het is een situatie dat er is een Nederlandse, ja, ik weet niet dat het kennis, ik denk niet dat het kennis, maar iemand dat ik ken, dat altijd zeggen, I love you. Maar nooit zeggen, ik hou van jou. En ik zit dus de persoon te bestuderen en ik realiseer, de persoon houdt niet van zichzelf. En daarom kan hij of zij niet iets zeggen. Want als je bent Nederlandse, waarom ga je zeggen dat ik hou van jou? Je bent Nederlandse, je sprak Nederlands, bla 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 bla. Maar je houdt niet van jezelf. Dus dat kan je niet zeggen tegen een andere persoon. En dit is wat ik zeg tegen mensen. Luister naar mensen. Kijk mensen reactie. Kijk hoe mensen zichzelf opstellen. En je zet al 3 samen. En je kan een persoon peilen. Oké? Omdat ik denk, dat is een beetje raar. Alles in Nederlands, alles. Maar als je gaat tegen iemand, I love you. Ik ben Engels. Ik zeg dat tegen mijn familie in Amerika. Als ik mijn familie in Amerika kan bellen en ophangen. Ja, is de laatste dingen je zegt. Ik hou van jou. I love you. En deze persoon, en ik denk, en ik zit daar en ik denk, jij hebt geen zelfliefde. Je weet niet wat is zelfliefde. Je hebt geen zelfliefde. Daarom zeg je in een ander taal, I love you. Omdat je hebt geen zelfliefde. Je kan niet zeggen, ik hou van jou. Weet je, en het is een situatie waar ik bekijk deze persoon, omdat ik vind, als deze persoon bekijkt zichzelf, en het is een situatie dat ik denk, ik sta hier vanaf, omdat ik ben een life coach, maar
is niet iedereen kan je helpen, dames en heren. En als je bent een life coach om deze te luisteren, je merkt dat je hebt cliënt dat je denkt, ik kan je niet helpen, oké? Omdat je helpt iemand als iemand begint te zien dat ze heeft een probleem. Als een persoon ziet niet dat ze hebben problemen, kan je deze persoon niet helpen. Dus je kan 10, 20 sessions met de persoon gaan doen, maar nee. En omdat ik ben meestal van de financial kant, van mijn career is financial kant en analyzing, dan kan ik iemand analyse. Omdat hetzelfde methode je gebruikt met financial analyseer, zo is hetzelfde methode dat je analyseert en on the person. En als jij wil iemand gaan helpen en de persoon zelf niet zien dat die heeft hulp nodig, laat me los, schatje. Oké? Omdat je kan ze 10, 20 sessies geven. Het gaat de persoon niet lukken. Want als de persoon denkt dat ik ben oké, er is niks aan de hand met mij, dan je kan iemand niet helpen. Dus ik wens je een fijne juni. Ram mensen, het is een positieve lesson. Oké? Maar geen beslissing financiële tot juli. Namaste.